Ja, wacht even. Zet maar. Dan jullie kijk maar goed zetten. Oh, pas op dan de deur gaan. Bra, zit op hè, kan je niet zien. Nee, dat gaat op, maar zit op. Hé, zo je het. Maar het komt wel heel hè. Zit op hè, zit op. Zit op. Bra, kom op. Bra, Carolina. Oké, Carolina, sta je even wandelen. Wil je hopen zo'n dus gewoon aan hoor. En dan krijg je nog en dan wil je overheen. Nee, sorry, nee. Zo? Carolina? Ja? Ja? Schat er weer, hè? Ja? Nee, nog niet. Oh, iets gedaan, hè? Hé, zo je het? Oh, waar is het hier? Bra. Kom hier. Zit op. Ja, Carolina. Ja, hoor. Ja, waar is het? Waar is de familie? Dat jullie eten. Dat jullie eten. Bra, Carolina. Til voor of zo til venstre? Hé. Ja, bra, Carolina. Oh, kom hier. Zo hier. Waar is het daar? Ja, zo kom hier. Ja, hoor. Ja, zit op hè? Ah, bra. Kom hier. Zit voor een voet.